Wij zijn Manon en Bart. En ons nummer van dit jaar is Gruut. Want wij staan niet alleen. Dit blijft tussen ons en iedereen. De persoon die we willen verrassen, dat is mijn man. Dat is Willy Eemans. Die zit eigenlijk altijd voor een kloor in de vasteloversperiode. En die zit ook door veel al oren achter de naaimachine om ons kleier weer te maken. We zijn in Baarlo op zoek naar Willy. Zij woont hier en we gaan haar verrassen. Als de slobbeek vliegen mis. 3 dagen zonder zus. Goedemorgen. Goedemorgen. We zijn op zoek naar Willy. Die is binnen. Mogen we misschien binnenkomen? Tuurlijk. Ja, Kom door. fijn. Hallo. Nou, hartstikke goed. Zeg je, je werkt te werk. Ik ga koffie brengen. Ik zie het, u bent flink aan de poets. Ja, zaterdag hè? Ja, precies. Heb je zin in een kopje koffie? Ja, jullie ook? Ja, want wij komen jou verrassen. Iemand iets dichter bij huis die u heel graag een leuke avond wil bezorgen in het begin van 2019. Dan blijft er één ding over, dat is PNM. Mhm. Het Liedjesfestival. Oké, ja. Dus, en ik denk dan misschien de dochter met de vriend. Mhm, en dat is? Manon en Bart. We hebben namelijk 2 kaartjes voor PNM voor u. Oh, super. En, want ze hebben verteld dat u van alles doet voor ze. Ja, Klopt ja, dat? ja. Ja, meestal wel. Zoals een goede moeder Ja? is. Dus nou pas ik ook weer aan de jassen van hun bezig. Oké, u maakt de kleding. Ja, ja, ja. Nou, een paar jaar hebben ze ook weer jassen gekocht, maar nou wouden ze toch weer origineel tevoorschijn komen, dus dan worden ze weer gemaakt. Oké, en jij bent daar goed in? Ja, anderen zeggen van wel. Ik vind ze ook weer heel erg mooi gelukt, dus Oké. Ja. Dus je dochter op het podium met de jas van... zij van gaan jou. weer stralen, allebei. Nou Willy, bij deze 2 kaartjes Oh, super. voor het... Ja, wij zijn toch van de partij. Wij, Manon en Bart, we wensen u een super fijn 2019. En we zien ons heel graag op 12 januari op het PNM Liedjesfestival. Met vaste lopen.